Ik heb dat wel eens. Even wat zeggen dat achteraf nooit zo klauw was. En je het heel leven bijblijft als een maal voeveltje. Het eerste voeveltje heb ik al eens verteld, maar past zo schier in deze kniffel. Wat je nog? Mijn oom Jarinus stoef naast ons met zijn scheersalon. Een beste kerel, maar nooit recht een kapper voor jongelui. Dus ging ik als jong naar een Nijmeegse kapper in stad. Dat ik op mijn 16e van Olu een ploffiets kreeg, pokt er vanzelf voort meer aan rit. Maar Jarinus, zelf motorgek, moest hem vanzelf even 2 keuten, 2 lagen bekijken. Nog een zetje snaren, een bulde roodgeems, kiegoeten en moest er zuinig op wezen. Kijk ik verschrikt op mijn horloge en zeg: oh, verduld, ik ben al lood, man. Ik moet nog op stad aan, nog kapper. Nog een over een kapper. Geesie, 29 jaar, moest om reden haar eigen kapper op vakantie was naar een vreemde kapper in stad. Terwijl het jong kapstertje wat door het hoofd russelt, zegt ze: nou mevrouw, dat wordt hoog tijd. Uw haar is erg droog en futloos. Ja, zegt Geesie, dat klopt. Ik heb net een bevalling achter de rug. Oh, zegt het uit al te loze wicht. Een nakomertje? Tja, en dan deze. Jorenleden was ik aan loop met een stamboom onder zuik. Houd precies gewoon, ben ik kwijt. Maar het met verhaal ook niks vandaan. Moest we een aanvullen even naar Haagstee. Doorwoonden ver achterneef. Die ook nieuwsgierig was, hou of stamboom in kade stak. Kaartoes zou een ander alweer opzucht en woest dat man aanzwoer op een gemeentehuis in provincie werkte. Hij kwam hier over als bode of bouwgolder of ja, misschien weerholder. Dat we het gewoon de weg over het werk kregen, zei je dat de burgemeester was. Goh, flapt het midden maar zo goed. Zeurs burgemeester? Nog even meer om, nog Geesie. Geesie was binnen een gedienwinkel in stad op zuik naar naaie gedien. Verkoopster is drokdownde met een andere klaat. Ook overgedien. En mocht een afspraak om te komen meten. Waar woont u, mevrouw? Geesie. Ik woon aan de Kranenweg op nummer 88C. Goh, zegt verkoopster. Dat is toeval. Ik op nummer 50A. Maar, woont u dan naast die halve garen? Nee, zegt Geesie. Dat is mijn man.